ZVL. Omroep ZVL. Nou, op dit moment hebben we voor de hele organisatie de zaterdag en de zondag bij elkaar ongeveer 440 vrijwilligers. Een aantal daarvan die werken en zowel op de zaterdag als op de zondag. En er zijn er een aantal die, vooral op de zaterdag, die staan eerst op de ene locatie, verkeersregelaars, en verkassen daarna naar een andere locatie. Maar al bij elkaar zitten we toch zo rond die 440 personen. En dus u zegt het al, verkeersregelaars onder andere. Wat zijn nog meer functies die belangrijk zijn? Nou, een grote bubs aan vrijwilligers, ongeveer 90 man. Die is betrokken bij de bevoorrading van de drankposten of bevoorradingsposten onderweg. We hebben 8 posten, dus toch gemiddeld 10, 11, 12 man per dames, per post. En hoeveel verkeersregelaars heb je ongeveer nodig bij zo'n marathon? Ook veel, denk ik, hè? Ja, er zijn er heel veel. We hebben er 86 als persoon, waarvan er dan 12 zijn die eerst in de buurt van Terneuzen staan en vervolgens nog in de regio Hulst. En dat heeft te maken met, is er tijd genoeg om zich te kunnen verplaatsen? Want die jongens die starten natuurlijk om 11 uur de eerste, de laatste pas om 20 voor 12. Dus voordat die allemaal gepasseerd zijn de eerste lopers van 11 uur, die zijn al een eind onderweg. Dus je moet dat zo een beetje in elkaar passen, dat als ze hier kunnen vertrekken, de verkeersregelaars, dat ze op tijd op de volgende post kunnen zijn. Is het moeilijk om zoveel vrijwilligers bij elkaar te krijgen? Het spant er altijd een beetje om. En met name verkeersregelaars is een waar men altijd flink aan moet trekken. Maar ik gelukkig ook nog eens een keer beroep kan doen op andere verenigingen of organisaties die ook vrijwilligers van, nou niet van ons, want ik heb geen, het zijn allemaal vrijwilligers natuurlijk, maar qua adressen kunnen we wel eens een keer een beroep doen op een ander, zodat je nog wat instroom hebt vanuit andere organisaties. Nu is vanavond de informatieavond. Wat geef je nou die vrijwilligers mee tijdens zo'n avond? Het gaat over veiligheid. Daar worden een aantal sheets aan gewijd. Verkeersregelaars waar ze onderweg rekening mee moeten houden. Bevoorradingsposten, wat daar een klein beetje van verwacht wordt. Alhoewel dat meestal wel al ingebakken is bij de persoon, maar in zijn algemeen krijgen ze dat mee. En dan het tweede gedeelte, een klein stukje, is specifiek gericht op de wandeltocht voor de zondag. ZVL. Omroep ZVL.